Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 30 miljoen aan projecten wordt uitgegeven vanuit het Criminaliteitsfonds. Dat is het fonds waar geld terechtkomt. Dat is in beslag genomen van criminelen. Bijvoorbeeld mensen die geld hebben verdiend door middel van drugs of andere zaken. De auto's, de boten, al die zaken die worden geveild. Dat geld komt in het Criminaliteitsfonds. En daarvan wordt nu 30 miljoen gebruikt om projecten te financieren die te maken hebben met de preventie van criminaliteit. Er zijn 18 verschillende projecten en het gaat om een bedrag van in totaal 29,2 miljoen gulden. Dat heeft de minister van Justitie in een beheersplan opgesteld. Het gaat natuurlijk om minister Charlton Hato. Dit jaar wordt er veel geïnvesteerd in de preventie van criminaliteit en op het gebied van preventie en educatie en sportprogramma's. Om zo in te spelen op criminaliteit onder jongeren en vooral om dat tegen te gaan. Opnieuw problemen bij FKP-huizen in Wechi. Het is een verhaal dat al vaker verteld is. Er zijn hele mooie nieuwe huizen geplaatst bij Wechi door FKP. Maar de mensen die het gekocht hebben, hebben vaak geklaagd. Zo waren er problemen met de bouw, zo waren er problemen met het onderhoud, zo waren er verschillende problemen. En mensen die huizen hebben gekocht, hebben erover geklaagd. En nu kregen we gisteren beelden binnen van overlast door water bij de huizen in Wechi. De nieuwe huizen lekken, de daken lekken. En dat drijft de mensen die de huizen gekocht hebben tot wanhoop, omdat het de zoveelste keer is dat er iets mis is met de huizen. Er is eerder al schadevergoeding aangeboden aan de koopeigenaren, maar die willen vooral dat de nieuwe huizen ook goed in orde zijn. Oproep aan Curaçaoënaars in Israël. De Curaçaose overheid heeft Curaçaoënaars die op dit moment in Israël of Libanon zitten laten weten dat het verstandig is om die landen zo snel mogelijk te verlaten. De veiligheidssituatie in het Midden-Oosten is onzeker en snel aan het veranderen. Ingezetenen van Curaçao die zich in Israël en Libanon bevinden, dienen zich volgens de Curaçaose regering zo snel mogelijk te registreren bij de ambassades van het Koninkrijk in ofwel Tel Aviv ofwel in Beirut en die landen zo spoedig mogelijk te verlaten. Het ministerie van Buitenlandse Zaken gaat mensen met een Nederlands paspoort helpen om Libanon te verlaten via militair luchttransport. Ook voor alle personen in Israël is de dringende oproep om het land op een veilige manier te verlaten. Het ministerie pakt dierenoverlast aan. Dat is een probleem waar al vaker over gesproken is. Rondlopende honden en katten op Curaçao. En nu heeft het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu de overpopulatie van honden en katten een groot probleem op het eiland genoemd. Het komt volgens het ministerie onder meer doordat dieren niet tijdig worden gesteriliseerd. En daarom wordt er nu een project begonnen met voorlichting, registratie van honden en katten in een databank, een sterilisatieprogramma en aandacht voor toezicht en handhaving. Vandaag gaat het ministerie met mensen die vrijwillig werken voor dierenwelzijn naar de wijk Terra Cora om informatie te geven. En de komende tijd zullen meer wijken worden bezocht. Advocaten vragen om voorwaarden. Dat was een van de belangrijkste boodschappen die de advocaten Eldon Peppi Silveran en Chester Peterson gisteren hadden in overleg met het parlement op Curaçao. Er worden mensen beëdigd, mensen aan het werk gesteld, mensen beginnen een kantoor op Curaçao, vaak uit Nederland of uit andere landen, zonder dat ze bijvoorbeeld het papiaments beheersen. En dat, zo zeggen Silveran en Peterson, is eigenlijk niet goed. Je kunt niet op een land werken zonder dat je de taal beheerst. Daarom vragen de twee advocaten voor voorwaarden die worden gesteld voor mensen, zodat ze zich niet zomaar vrijelijk kunnen vestigen, advocaten hier op Curaçao. Het parlement moet hier een rol in spelen, omdat zij die voorwaarden kunnen opleggen. Venezuela exporteert 6 miljoen naar Curaçao. En dat is niet alleen Curaçao, dat is ook naar Aruba. En dat heeft natuurlijk te maken met onder meer de barkjes, met groente en fruit. En sinds kort ook de vis die weer vanuit Venezuela komt. Volgens Juan Gotopo, de vicevoorzitter van de Kamer van Koophandel van La Vela del Coro in de staat Falcón,
is vooral vis nu heel populair. En hij heeft uitgerekend dat er in de eerste 7 maanden van dit jaar ongeveer $6 miljoen aan goederen vanuit Venezuela naar Curaçao en Aruba is geëxporteerd. Dat is een mooi bedrag en volgens hem zal het de komende tijd alleen nog maar stijgen. Verbouwing Belastingkantoor vordert. Het Belastingkantoor op de Regentesselaan. Al 6 jaar geleden is er toen een brand gesticht. Daar is uiteindelijk een Haitiaanse man voor veroordeeld. In die tijd heeft het lange tijd stilgestaan, maar de minister van Financiën, Javier Silvania, heeft 17 miljoen geïnvesteerd. En gisteren kon de pers kijken hoe het staat met het opknappen van het Belastingkantoor. En het ziet er mooi uit. Het is nog niet af, maar het ziet er goed uit en dat kan dan weer ons eigen belastingkantoor worden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen bij de Simandicultura. Die is deze week aan de gang en verschillende scholen hebben leuke activiteiten, zoals de Sint Franciscus College. Daar leerden de leerlingen gisteren dansen van vroeger, de oude dansen onder de knie krijgen. En dat is altijd leuk om te zien dat de kinderen daar zo enthousiast mee aan de slag gaan. En ook heeft minister Pik Pisas, onze minister-president, een bezoek gebracht aan Colegio San Martin de Porres, waarbij hij aanwezig was bij de opening van de Simandicultura. De kinderen die lieten daar zien dat ze inderdaad verschillende spellen van vroeger, maar ook dansen van vroeger, folkloristische dansen onder de knie hebben. En die lieten dat zien aan de minister-president. Het was vooral niet alleen leuk om de cultuur te vieren, maar ook leuk voor de kinderen om te leren dansen. En het bezoek van de minister-president natuurlijk. Dan gaan we naar Aruba, want de regering heeft aangekondigd in hoger beroep te gaan tegen de uitspraak van de rechter. En dat gaat allemaal om de zaak waarbij een Venezolaanse militair in juli 2018, meer dan 6 jaar geleden, asiel heeft aangevraagd in Aruba. Volgens de rechter moet er opnieuw gekeken worden naar de beslissing van de regering om de man uit te zetten, omdat hij veel gevaar loopt als hij helemaal terug wordt gestuurd naar Venezuela als gedeserteerde militair. Die zaak heeft hier op de eilanden, maar ook in Venezuela veel aandacht gekregen, juist omdat het om een internationaal onderwerp gaat. Volgens de rechter, in zijn uitspraak van begin deze maand, is er bezorgdheid dat de soldaat geconfronteerd kan worden met een rechtszaak voor desertie en gebruikt kan worden om de bevolking te onderdrukken of deel te nemen aan een gewapend conflict tegen Guyana. En de rechter heeft dus bepaald dat hij voorlopig niet uitgezet moet worden. De regering van Aruba gaat daartegen in beroep. Zo heeft minister-president Evelyn Wever-Kroes gezegd. We blijven nog even in Venezuela, want het is Kerstmis. Nu al? Ja. Begin oktober is het Kerstmis in Venezuela en daar is niet iedereen blij mee. Het ziet er natuurlijk leuk uit, mooie versieringen, maar vooral de gepensioneerden zeggen dat Kerst al een paar jaar geleden voorbij is gegaan, omdat men geen geld heeft om Kerst te vieren.
Het is vooral treurig om te zien dat de kerst wordt opgedrongen aan een bevolking die niet het geld heeft om bijvoorbeeld ajakas te maken of andere zaken om kerst te vieren. Dat is een verslag van het AFP, de persorganisatie die deze beelden heeft gemaakt. Volgens de president Maduro moet de bevolking beloond worden voor een trouw aan de regering, voor de verkiezingsuitslag van eind juli, waarin hij zegt dat hij de verkiezing heeft gewonnen. En hij wil iets leuks doen voor de bevolking. Maar zoals gezegd, niet iedereen in Venezuela is daar blij mee vanwege de financiële situatie. We zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.